Straks in ons programma hier vanuit het LO, bijzondere locatie, wordt bekend wie de ACO Literatuurprijs heeft gewonnen. En met de schrijvers hebben we de afgelopen 6 weken steeds een gesprek gehad. En die schrijvers zijn nu ook allemaal op wisselende locaties aanwezig. Daarover straks. Goedenavond, dames en heren. Goedenavond, u ziet het, we zijn niet in onze eigen studio. We zijn welkom op Paleis Het Loo. Een speciale locatie voor een speciale gelegenheid, namelijk de uitreiking van de ACO Literatuurprijs. Er waren meer dan 300 boeken ingestuurd. En daarvan heeft de jury gezegd, dit vinden wij de 6 beste. En vanavond wordt dan bekend welk boek zij het allerbeste vonden. En de schrijvers van die 6 beste die zijn hier allemaal op Paleis Het Loo aanwezig. Even een koninklijke groet. Ja. God, dat is mooi hoor. Fantastisch hoor. Ja. Ja. Ik vond het prachtig. Vond je niet? Hè? Ja, nou. Geen last van zenuwen of zoiets. Nee, ik geniet. We zijn erbij. Dit is mijn 4e nominatie voor een shortlist voor de ACO Literatuurprijs. En ik denk, laten we maar eens een keer naar mij komen. Goedenavond. Lieve vrienden, op een, een mooie avond dan maar, hoe die ook afloopt. En, op de literatuur en op boeken en niet op al dat andere gedoe. Nou, het is jammer dat hij er niet is, maar ik denk, ach, iedereen moet doen waar hij zich het lekkerst bij voelt, het best bij voelt. Elders hier in Paleis Het Loo, om precies te zijn in de voormalige werkkamer van Prins Bernhard, zit schrijver AFTH van der Heijden. En hij kan mij natuurlijk wel verstaan. Hij kijkt ook mee, meneer Van der Heijden. Het is misschien toch goed als u heel even uitlegt waarom u niet hier, maar daar zit. Ja, het is een avond van bezinning. Ik zit hier met mijn uitgeefster, met mijn redacteur. En kijk, hoe die avond ook afloopt, wij moeten door met boeken uitgeven. Dus we hebben ons even separaat opgesteld over hoe dat dan later verder moet. En wat u verder bedoelt, ja... Ik heb afgelopen vrijdag in de Volkskrant een stuk geschreven. Daar staat alles in. Daar kom ik nu maar niet op terug, want we gaan geen namen noemen. Maar het is een avond van bezinning. Ja, maar voor al die mensen die de Volkskrant nou niet afgelopen vrijdag hebben gelezen... zou het toch handig zijn als u in 1 zin zegt wat nou de reden is dat u daar zit en niet hier. Nou, laat ik het dan zo formuleren, ook zonder namen te noemen. Ik pleit ervoor voor een herstel van omgangsvormen, ook onder schrijvers. Begrijp je wel? Ja, zo is het maar net. Goed. We gaan naar het volgende boek. Dat is van AFTH van der Heijden. Heet Het Schervengericht. En de ambassadrice is Rita Verdonk. Het Schervengericht beschrijft de fictieve ontmoeting in een Amerikaanse gevangenis tussen 2 gevangenen. De een is filmregisseur en gestraft wegens ontucht met een minderjarig meisje. De ander is leider van een gewelddadige secte waarvan de leden in zijn opdracht gruwelijke moorden pleegden. Tijdens het werk in de gevangenis ontdekt de filmer dat zijn medegevangene de moordenaar van zijn hoogzwangere vrouw is. Mevrouw Verdonk, u bent gevangenisdirecteur geweest. Ja, is dat de reden waarom het boek u zo aansprak? Nou, ik moet zeggen dat de heer Van der Heijden er uitstekend in slaagt om een sfeerbeeld te geven van een gevangenis. En dan denk ik wel aan een gevangenis zoals die was in Nederland begin 80 jaren. Waarin echt gedetineerden dus nog met een mop de vloer schoonmaakt en zo. Dat zijn nu allemaal machientjes en daar zijn ook allebei arbo-regels en zo zijn daar tegenwoordig voor. Maar toen ging dat nog zo. Maar heeft u zich ook wel eens verdiept in degene die erin zit en die een moordenaar is geweest en wat er in dat hoofd omgaat? Oh ja, ik heb natuurlijk met heel veel moordenaars en dieven en verkrachters en dergelijke gesproken. En ja, daar zijn allerlei motieven voor. Dat is, en soms kun je daar wat bij voorstellen. Iemand die zegt van, ik heb zoveel bij elkaar gestolen omdat mijn kinderen anders net op gym konden en die kunnen nu op hockey, bijvoorbeeld. Dat zijn de keuzes die gemaakt worden. Ja, en het mooiste stukje is dat blijft echt op je netvlies staan. Dat is dat stukje waarin die beschrijft hoe het ongeboren kind van Sharon, de vrouw die vermoord wordt, de echtgenoot van Remo, hoe die de laatste 20 minuten van zijn leven beschrijft. Dus is zijn moeder al dood. Er wordt ook geschreven hoe dat babytje dan, 8,5 maand oud,
die moorden ervaart... ja, dat is zo indringend. Hoe die ook aangeeft dat het lichaam stijver wordt. Dat er minder ruimte is om te leven. Veel verbeeldingskracht dus in het boek. Ja, ongelooflijk. En ook op zo'n manier neergeschreven dat het je pakt. Het heeft me echt gepakt. Marcel Meuring, K. Schippers en AFTH van der Heijden. Ik krijg dus nu een belastingaanslag van 130.000 gulden. Ja, dat noem ik altijd pokon voor de fiscus. De jury wil graag uitspreken dat 2007 een uitzonderlijk rijk literair jaar was. Zowel in de afdeling fictie als de afdeling non-fictie. Gelouterde schrijvers roerden zich met prachtig nieuwe werk. Debutanten trokken de aandacht met veelbelovende verhalen, roman en essays. Schermgericht van AFTH, een ongekende gevangenisroman... waarin het stilistische vuurwerk en de vertellershoogstandjes... een ijzingwekkende geschiedenis in beeld brengen. Voor de draad ermee. Ja. Kan die open? We hebben gekozen voor een onontkoombaar boek... dat geschreven in ene prachtige stijl... de mens laat zien op het scherp van de snede. De ACO Literatuurprijs 2007 gaat naar AFTH voor het schermgericht. Ja, daar komt hij aan. Goed, nou, dan ga ik vast glazen inschenken. De schrijver wordt nu opgedaan. Dankjewel. De heer Voogd geeft nu een hand, is de voorzitter van de ACO... en overhandigt een bord en daarop staat dat de schrijver €50.000 ontvangt. Nou. En, wat is daar nog meer? Het sculptuur. Oh ja, mooi. Eugène Peters. Dankjewel. Alsjeblieft. Mooi. Misschien de telefoon even afzetten. Er zijn mensen die gaan me nu sms'en of zo. Ik zet hem even af. Maar vertel even wat het voor je betekent. Want iedereen denkt, ja, er is een hoop gedoe aan vooraf gegaan. Het is wel extra prettig om dan nu zo te winnen. Nee, het gaat me niet om het gedoe. Dit boek is tot stand gekomen met... Kijk, er was op een gegeven moment een nieuwe ploeg bij Querido. Er waren mensen die in mij geloofden. En het waren Sander Blom, mijn redacteur, Annette Portegies, mijn nieuwe uitgeefster. En die zijn... Ik zei op een gegeven moment, van, ja, ik wil dat boek afmaken. Kan niet iemand van Querido elke ochtend langskomen om mij van het bed te lichten? Ik dacht dat je vrouw er ook... Ja, nou, die speelde daar weer haar eigen rol in. Maar een jaar lang zijn mensen van Querido elke ochtend mij het bed komen bellen. En die hebben mij aan het werk gezet. En dan heb ik dus elke dag een dag gewerkt. En aan het eind van de dag kwamen ze ook nog een keer de blaadjes tellen die ik geschreven had. Ja, op die manier ontstaat een boek. En die solidariteit wil ik even roemen vanavond. Anders was het boek er niet geweest. Oké. Applaus voor de uitgeverij. Applaus voor... We gaan morgen in onze uitweiding verder met je praten. En nu gaan we feest vieren op jouw boek Schervengericht. Goed, dan danken wij hier ook alle andere genomineerden. En we danken natuurlijk ook de ambassadeurs. Die ook, Rita Verdonk heeft tenslotte ook een beetje gewonnen vandaag. Hè? Trots op Adrie. Kijk. En wij melden ons met veel plezier morgen weer vanuit ons...